De eerste taak is kinderen echt zien. En dat is al bij het moment dat ze binnenkomen, ervoor zorgen dat je kunt begroeten, in de ogen kijken. Een begroeting in de eigen taal is heel aardig, ook al spreek je verder geen woord in de taal. Maar dat zorgt er toch voor, je hebt een klein beetje je best gedaan om een eerste start goed te maken. Direct daarna moet je eigenlijk realiseren dat kinderen zijn die uit oorlog komen. En waar mogelijk een hele hoop mee aan de hand is. En dat zij geen behoefte hebben om in de spotlights te staan. Maar dat zij gewoon een veilig plekje willen. Mogelijk achter in de klas, met zicht op de rest. Want op het moment dat jij veiligheid nodig hebt, dan is het handig als je overzicht hebt. Er zullen kinderen bij zijn die trauma hebben. En het is heel belangrijk dat je je realiseert dat trauma iets is wat groot is. En wat jij niet kunt vatten. En waar je ook geen kennis van hebt. Dus eigenlijk is trauma als een pan waar je het deksel op moet houden. Dat hoef jij er als leerkracht niet af te trekken. Je kunt het je realiseren, maar zorg is van de zorg. En trauma hoort dus ook thuis in de zorg. Wat je kunt doen als leerkracht is je scholen in traumasensitief werken. Want op het moment dat jij traumasensitief kunt werken, help je heel veel kinderen in je klas. Want er zijn kinderen, ook vanuit andere achtergronden, die te maken hebben met trauma, bijvoorbeeld door een onveilige thuissituatie. En traumasensitief lesgeven gaat in feite in de basis over dat jij begrip hebt voor onbegrijpelijk gedrag en probeert het in jouw klas zo goed mogelijk te doen, zodat het kind opnieuw op een goede manier kan functioneren in een groep. Kennis en achtergrond voor het onderwijs aan nieuwkomers kun je op heel veel plekken vinden. Maar een van de beste plekken die we hebben is de website van het LOAN. Het LOAN is de ondersteuningswerkgroep voor onderwijs aan asielzoekers en nieuwkomers. En op het LOAN heeft men middels een huis van kennis allerlei zaken aangegeven in methodes en methodieken, in samenwerking in de regio. Dus dat is een website waar je zeker kennis van zou moeten nemen als je het onderwijs aan deze doelgroep goed vorm wilt geven. Op deze website vind je ook de leerlijnen voor anderstaligen. Er is een ontwerp voor de eerste 4 jaar met toetsdoelen en er zijn aanboddoelen geschreven voor het eerste jaar. Als je daar kennis van hebt, dan versterkt ook dat je onderwijs aan deze doelgroep.